Dus weet je wat? We claimen hem. Ik zet hem op passive. Oh, dude, dit is zo sick. Yes, the artifact of Skylar, dude. Very nice. Nu is het de tijd. Dino Resurrection. Let's go, dude. Oké. Okay. Oh my god. Oh my god. Yo mensen van mijn kanaal, wat vet dat jullie kijken naar de gloednieuwe video van Arc Crystal. We zijn weer in een mooie wonderenwereld. En ik ben hier vandaag niet alleen, want kijk, wow, wow. Jeroen, kijk. Zo wil ik het zien als onderdaan. Lekker aan het begin van de trap. Ja, ja, ja. Ga lekker liggen. Ga lekker liggen. Hey. Heb je ook alweer een geschenk voor me, zoals altijd? Ik wil altijd een cadeau van je hebben. Ja, wacht. Blijf daar staan. Ja, blijf daar gewoon staan. Ik blijf staan. Even zien. Ja. Nee, komt helemaal goed. Ja. Ja, wat moet ik geven? Ik weet het zelf niet eens, man. Boe! Waarom ben je... Oh, je bent vervolgd. Ja. Smerig, joh. Ja, ik ga zelf wel even iets pakken. Ik ga gewoon iets in... Wat heb je trouwens allemaal bij? Ik ben best wel benieuwd. Hey, wil je dit Oh, nee. Hebben? Jij bent nog zo'n amateur, Jeroen. Je gaat... Nee, jij bewaart al die glasses skins en al die Parasaur stylus saddle skins. En vooral de specimen implant artifact, dude. Oh, wat is dit? Jij bent echt amateur. Sorry, hoor. Maar... Wat is dat allemaal? Dit is... Deze meest linker storage box is zeg maar mijn storage box voor alles waarvan ik geen flauw idee heb. Ja, allemaal troep. Echt bijna alles is echt complete troep. Letterlijk, als je doodgaat, krijg je het allemaal weer opnieuw, hè? Die glasses en zo. En vooral waarvoor is het dan? Waarom krijg je het? Het zijn gewoon skins. Het staat linksboven ook het oogje. Dat is een oogje of zo. Dat zijn gewoon skins. Dat krijg je elke keer als je doodgaat. Dan krijg je dat weer. Maar goed, Jeroen, het is tijd om een actie te ondernemen. Het is tijd om vandaag weer iets te gaan doen. Ik heb een cadeau voor je. Oh, vertel. Wat dacht je hiervan? Wat is dit? Wat? Wacht, die heb ik toch al? Dan ga ik even checken, want volgens mij heb ik die al. Want ik had zelf had ik ook al een artifact. Of was dat een de immune of zo? Ik weet niet. Dit is de Skylord? Ik weet niet welke ik had. Even googeloeren. Waar zit die? Waar zit die? Artifact. Nee, ik heb die wel een immune, dude. Ja, hoe kom je eraan? Ik breng je er naartoe. Wacht, ja, ik breng je er naartoe. Ja, dan geef ik hem al terug. Nou, dan is deze gewoon voor jou. Ja, dude, waar zit die dan? Ja, ik ging naar Don zijn beest toe. En... Heb jij Don gespot? Ik heb Don gespot, ja, oh zeker. Oh my god, ja. Ik wil even voor real naar hem toe. Not even kidding. Ik wil sowieso naar hem toe. Want mijn comments stonden vol met jouw oliepompjes kapot gemaakt door Don. Dus ga naar hem toe. Over mensen zijn ook voor jou. Ga geen ruzie zoeken. Jeroen, wat moeten we doen? Ik weet het niet. Maar we kunnen letterlijk echt alles er naartoe brengen. Want zijn beest is dichterbij dan je denkt. Dus echt dat heel je, echt, dat ja, het is echt heel dichtbij. Ja, maar voor real. Ik zit nu zo echt te twijfelen. Want zoveel kijkers zeggen van jou, je moet niks doen. En zoveel kijkers zeggen ook van jou, dit ga je toch niet pikken? Ja, voor. Ah, want hij heeft dus oliepompen gesloopt. Terwijl heel veel kijkers ook zeiden van jou, Adam, letterlijk elke mogol kan gewoon letterlijk je oliepompen gewoon kijken, want je hebt ze niet op slot gezet. Dus dat is super dom voor mij. Maar dan alsnog hoef je ze niet te slopen. Daarnaast had ik ook gehoord dat ik een spot was vergeten. Dus hij kon ook gewoon een spot zelf claimen. En daarnaast zaten er verderop ook nog vet veel olieveens waar hij sowieso kon bouwen. Dus hij heeft gewoon met opzet denk ik mijn pomp gesloopt. Ja, nee, en dat sowieso. Want ik denk niet dat ik dat moet pikken om heel eerlijk te zijn. En ik denk dat heel veel kijkers het er niet mee eens zijn, omdat ik Don en ik jarenlang mijn vriend zijn geweest. Maar we zijn nu weer alleen en ik ben nu samen met Jeroen. En ik vind dat wij een soort van, we hadden de monopolie natuurlijk op de olie. We hadden alle olie in onze handen. Dus, ik weet niet. Hij kon gewoon vragen bij mij aan de deur van, joh, mag ik wat olie hebben? En dan kan hij misschien kopen voor het metal of zo. Wij zijn de olie-sheiken van Ark. Zijn de olie-sheiken van Ark, man. Maar even kijken, de Amber Crystal, die is, ja, 43 leveltjes omhoog. Nou, even die stemmen nog volledig pompen, want die was super low. En ja, ook ja, de ja. HP even lekker omhoog krikken. Yo, holy shit, dit is echt insane. Ik gebruik je PT trouwens even, want mijn is ja, nog steeds dood. Is goed, jongen. Ja, de melee damage komt ook super veel bij. Movement met speed komt ook wat bij. Maar vooral de HP moet boven de 10k. En de stamina ook lekker hoog. Helemaal top. Lekker hoor. Nu ben ik ook wel benieuwd naar de D-Rex hoor. Die is waarschijnlijk ook super veel levels omhoog. Ja hoor. 25 levels. Dan gooi ik allemaal melee damage, man. Melee damage moet nog steeds gefixt worden. Ongelooflijk. 4200%. Dit is niet normaal. Oké, de andere levels ga ik later wel doen. Want volgens mij is deze ook echt... Ja, 48 levels omhoog. Hou lekker op. Oké. Dat krijg je ervan als je ze gaat hitchen. Helemaal top. Nou, ik ga op de Ember Crystal zitten. Jeroen, breng me erheen. Let's go. Let's go, boy. Oké, ik hoop dat deze Wyvern nu wel een beetje chill is. En echt ook handig. Want zijn stamina gaat nu wel minder snel naar beneden. Dat is één ding wat helemaal top is. Jeroen, je kan trouwens wel volledig steeds barrel rolls doen, hè? Dus doe dat ook lekker. Bam. Roll rolls, oké, we zijn er nu al. We zijn er letterlijk wat? Nu is al. Wat? Is hier, hè? Ja, hè?
dit is de waterval waar hij woont. Dude, is het deze waterval? Het is letterlijk hier gewoon al. Oeh, dit is een lastige kwestie hoor. Want het ding is, we zitten hier zo strak tegenaan gewoon. Dat, oh, dit is heel lastig man. Want als wij nu ruzie krijgen, dan zitten we echt bij elkaar om de hoek. Hè? En dan is het, oeh, dan moet eigenlijk iemand van ons verhuizen. Zitten hier ook parels op de grond of niet? Volgens mij niet. Nee. Dude, dit is toch niet echt zijn basis? Dit is hem, Harm. Hé? Oké, ik ben nu binnen. Ik ben hier nog nooit geweest, man. Ziet er wel vet uit, dat zeg ik wel gelijk. Ja, dit ziet er super lijp uit. Het is wel heel donker. Maar hij heeft het ook nog gewoon niet dichtgebouwd. Oh, hier zit hij. Ik dacht al, oké. Is het bij jou zo donker of niet? Ja. Dit is gewoon letterlijk zwart-wit bij mij. Wat de heck? Dit is steeds meer kleur. Wat lelijk. Oude mannenbijeenkomst. Hij heet gewoon nog steeds zo. Hij moet echt zijn tribenaam veranderen. Yo, dude, het is belachelijk donker. Oké, dan gaan we nog letterlijk op 4. En het is echt, het is verschrikkelijk. Hier, ik heb hier de zijkant van de poort kunnen binnen. Dat meen je. Oh my god, Don. Ik had wel wat meer van jou verwacht. Ik kan ook alles van hem claimen, dude. Oh, ja, claiming allowed, ja. Nee, niet doen. Oké, we kunnen, je moet hier goed over nadenken wat we gaan doen. Zo is er zijn body, waar ligt zijn body? Hier, ik zie hem. Ja, ik ga nog niks doen, hoor, want ik weet dat kijkers heel zouten gaan worden. Dus ik ga goed nadenken wat ik ga doen. Hij heeft sowieso niks bij zich. De zoutige man. Hij heeft echt niks, trouwens. Hij heeft echt nog niks. Maar qua dino's heeft hij al wel wat flink staan. Misschien, we kunnen wel wat claimen. Ik bedoel, de Ankylo heb ik al. Deze hebben we ook al. Die heeft hij trouwens ook al. De Kesteroids. De Argentavis. Oeh, ja, die is level 44. Sabertooth. Hé, Jeroen, we wilden toch een Sabertooth hebben? Ik wil nog een Sabertooth hebben. Ja. We zouden die kunnen claimen en gewoon zeggen van... Yo, Don, hey, heel even eerlijk. Jij hebt 2 pompen gesloopt. Ja, en wij pakken jouw Sabertooth. Want wat is een Sabertooth nou waard? Ik denk eigenlijk helemaal niks. Dus weet je wat? We claimen hem. Ik zet hem op passive. Oh, zo. Zou ik en, de artifact erin gooien? De artifact. Oh, de pick-up, ja. Neem jij hem lekker mee, want jij mag hem hebben. Ik moet er sowieso even een bordje hier neerzetten, want anders denk ik echt, wat is hier gebeurd? Ik vind het eigenlijk best wel zielig voor Don, maar dan moet hij dit maar niet doen. Het is letterlijk, het is een harde wereld. Ark is altijd hard geweest. Je moet gewoon van elkaar spul afblijven, zo simpel is het. En Don is echt jarenlang mijn vriend geweest, dus dit is gewoon pijnlijk om dit bij mijn oude makker te doen. Maar hij heeft me ten eerste, heeft hij me uit zijn tribe gezet, zonder iets te zeggen. Gewoon me volledig laten stikken, weet je wel. Alright, ik ga even een boom hakken, want ik moet even een sign fixen. Wooden wall sign. Yes, let's go. Oh shit, die moet je natuurlijk attachen to a wall. Nee, wacht, dit is de verkeerde. Ik maak wel even een normale sign. Yes, let's go. Alright, nou, dit gaat hij ongetwijfeld zien, want hij loopt hier zo vaak langs natuurlijk. Gamma kan gelukkig weer normaal. Set de sign text. Yes. Oké, ik heb een super lange sign. Even kijken of het erop past hoor. Oké, Don. Oliepompen slopen is natuurlijk niet zo leuk. Altijd even vragen. Voor nu heb ik je Sabertooth gepakt. Was claimable. Jarenlange vriendschap gooien. Niet weg. Oh. Don moet het gewoon even weten. Ik bedoel, ik ben zo lang met hem bevriend geweest. We zijn zo lang makkers geweest. En nu ineens doet hij dit. En sloopt die pompen. Ik vind het zonde. Dus ik heb dit neergezet. Ik heb je Sabertooth gepakt. En het is van hem hoe hij erop reageert. Kijk, als je nu terugkomt met een excuses, geef ik gewoon die Sabertooth terug. Zo simpel is het. Wow, wacht eens even. Ho, wow. Ja. Ik heb nog steeds een Sabertooth nodig. Daarom. Jij mag hem hebben. Jij mag hem hebben. Kijk, ik hoef sowieso geen Sabertooth, want die megaloceren ze, dat is eigenlijk mijn landdino's, daar kan ik super snel op heen en weer. Sabertooth is eigenlijk nergens goed voor. Maar alsnog, ik moet hem wel even laten voelen voor jou, Don. Ook al ben je mijn makker, ik laat niet met me fucken, weet je wel. Maar even buiten het alles, hè. Ik wil die artifact, Jeroen. Ja, oké, ja. Dit is geregeld, dit is klaar. We hebben een bericht van Don laten weten. Okay, ik heb hem op mijn mappie gezet, even zien. Artifact, yes, ik weet precies waar die is. Het is ook gewoon wederom belachelijk dichtbij. Ja? Follow me. Ja, het is letterlijk gewoon achter een watervalletje hier in de buurt. Ja, voor de mensen die denken van ja, het is maar een artifact, hoeveel boeit het nou, kijk, dit is our crystal natuurlijk. Crystal Isles. En het ding aan deze map is dat het geen officiële map is. Dus je kan ook niet echt iets zoeken voor op internet van... Yo, hier liggen alle 10 artifacts. Dat is er niet. Ik heb nog niet echt zitten zoeken op internet. Ik hoef natuurlijk nu nog geen artifacts. Dus ik heb nog niet echt lopen zoeken. Maar volgens mij staat er nergens op internet een map of zo van... Yo, hier en hier zijn alle artifacts. Dus we moeten ze oprecht allemaal zelf gaan vinden. En daarom is het nu best wel zeldzaam. Dus dat we al letterlijk al 2 zijn tegengekomen. Dat vind ik heel erg nice. Is die tussen? Oh, wat? Huh? Ja, het is hier tussen. Daartussen. En dan de waterval ingaan. Maar wacht. Dit is toch bij je oude huis, dit, of niet? Waar is dit? Toch? Of dit is toch bij de oliepompen? Nee joh, lang niet. Echt lang niet. Oh, nee, dit is ergens anders. Oké, deze deed me heel erg denken aan waar ik altijd de parels vandaan hier haal. Ja, klopt. Oh ja, ik weet welke je bedoelt. Ja. Daar lijkt het nog op, joh. Die Wyvern is zo irritant. Ga alsjeblieft landen. Oké, top. Ik kan beter even erheen lopen, of niet? Ja, kan in principe wel. Het is gewoon helemaal bij het begin staat hier, dus. Ja, oké. Wat? Oké, super chill dat je dit gevonden hebt, pik. Ik denk eigenlijk dat Don dit nog steeds niet gevonden heeft, omdat het nog best wel veel afgelegen is. En hier zit ook heel veel metal
trouwens. Kan ook wel chill zijn. Maar ja, we moeten het sowieso even over het metal hebben, Jeroen. Want de metal is nog steeds niet teruggespannen bij onze basis. Daar moeten we zo meteen even naar gaan kijken. Ja. Oh, dude, dit is zo sick. Yes, the artifact of the Skylar, dude. Very nice. Oké, okay, Jeroen, ga jij lekker die sabertooth pakken? Ik ga weer lekker naar huis vliegen. Dankjewel. Dikke doei. En dikke later. Wacht. Iets heel belangrijks. Ik ga deze artifact sowieso even op mijn kaartje zetten. Ik ga dat bij elke artifact ga ik het doen. Oh, heb je die eerste ook al op de kaart? Ja, die heb ik op de kaart, ja. Oeh. Kijk, dat is natuurlijk immune. En nu ga ik deze erop zetten. Skylord, accept. En hij zit perfect. Ja hoor, we hebben hem gemarkeerd. Ik vind het best wel chill. Want mochten wij natuurlijk de endbosses doen, is het super chill om op de map alles te zien waar alles zit. Dus dit is heel erg nice. Oké, Jeroen, ik spreek later, man. Yo, hey, later. Marvel. By the way, bij Donse basis zitten altijd van die bever dingen, right? Hier, kijk, hebben we er letterlijk twee te pakken. Maar ik zie nergens bevers. Dit is best wel chill. Je heeft Don super veel... Oh, daarachter zitten ze allemaal, dude. Oké, dit zijn best wel veel. Oké, het zijn echt al veel. Misschien moet ik ze eerst maar even gaan killen, want ze komen sowieso naar me toe. Oké, mijn Wyvern doet echt super weinig damage, maar ik kan hem wel killen. Zo, en de laatste. Kom op, kill it. Yes. Hoppakee, mijn stem houdt het lang vol. Dat vind ik super chill. En hij is dood. Yeah, boy. Oké, er zitten hier volgens mij twee of drie zelfs. Ik zit achter ook nog één. Ga gewoon plukken, joh. Even kijken wat erin zit. Oh, dit vind ik leuk. En ja, dat houdt. Ja, ik neem het gewoon mee. Zo, ik laat ze wel weer respawnen. Zo aardig ben ik dan wel weer. Er komt er weer eentje naar me toe. Let's go, die killen we ook even. Zo, daarachter zit er ook nog een, joh. Je zit echt veel, man. Yo, daar heeft Don zoveel profijt dan, man. Vooral qua Semantic Pace, dat zit hij toch ook meestal in. Super chill is dat. Oh, deze Wyvern is wel echt low level. Is echt belachelijk. Hij is nu bijna maximaal geleveld en hij is nog niet eens level 100. Maar goed, we hebben de Wyvern nu, jongens. Daar gaat het dan. Kijk, hier weer Semantic Pace. Die neem ik mee. Ja, dit houdt. Ik kan het meenemen. Ja, ik pak het wel gewoon en dit drop ik. Oh, boy. Weet je wel, deze kill ik zelf. Ik denk dat dat letterlijk nog sneller gaat. Hoppakee en hoppakee. En dan gaan we dan, want we moeten die Fire Essences moeten we nog steeds gatheren, hè. Dat is echt verschrikkelijk. En let's go. Die even erop. En die. Ja hoor, hij is dood. Oh, de Wyvern zit bomvol. Ja, dat dacht ik al. Oké, dan moeten we de helft van de hout even droppen. Oh, hij zit nu ook al vol. Oh, damn, joh. Oké, wacht. Wat voor level is deze mammoet? Ik wil nog steeds een mammoet hebben, maar deze is maar level 100, dus dat is echt niet hoog. Oké, en wat zit hierin? Elk Semantic Paste. En dit drop ik gewoon bij, want daar heb ik niks aan. En dan komt weer... Oh, Jeroen is hier nog steeds. Yo, fucka. Achter je, Jeroen. Hoppakee, gaan we weer, jongens. Wacht, dit lijkt wel geüpdate. Dat vuurstraal zag er anders uit. Kijk, zie je? Veel donkerder nu. Of ligt het aan mij? Het zal vast aan mij kunnen liggen. Zo, deze killen we even. Let's go. En boom, yeah. Boom. Stop. Niet doen. Stop. Waarom? Ik wil hem temmen. Stop. Gast, hoezo wil je hem temmen? Je hebt er al een. Nee. Ik wil een leger van bevers. Gap, dit beest is level 5 of... Oh ja, hij is best wel hoog. Ja, dat klopt. Sorry, Jeroen, maar hij is letterlijk bijna dood. Hij is echt bijna dood. One hit waarschijnlijk. Hij gaat hem oprecht ook temmen, deze man. Dude, hij is 300 HP. Hey, dat gaat nooit lukken. Taming effectiveness is super low. Doe maar gewoon niet. Arm, doe het niet. Maak hem niet dood, alsjeblieft. Ik wil deze bever hebben. Je wil deze niet, Jeroen. Nee, wat... Hij is gewoon oprecht dood, Jeroen. Jeroen heeft hem zelf doodgemaakt. Je hakt hem ook gelijk uit. Uit frustratie. Serieus. Ik heb ze net ook iets van 4 of 5 gekillt. Ze spawnen hier altijd. Dus als je een keer eentje wilt temmen of een heel leger, je ga je gewoon een keer heen. Dus voor Donse basis en je vindt er superveel. Easy. Grap, besef als je gewoon 10 verschillende bevers hebt die allemaal op wandering around staan en wood voor je verzamelen. Dat is best wel een goeie, ja. Dat is best wel een hele goeie. Ja. Ah, dit is over nagedacht. Hey, later. Ja, joh, doe maar weer. Oké, het blijft zo mooi om Jeroen te kutten, maar we moeten nu toch weg. Hierachter staat ook nog zo'n beverdam, geloof ik. Of juist in het begin. Yo, kijk, hierachter sowieso. Dude, ook vet veel metal. Yo, Don heeft echt geluk met zijn locatie. Kijk, hier zit ook nog eentje. Maar die is ook niet, echt totaal niet hoog gewoon. Oh, wacht, even kijken. Deze is level 50 maar. Oh, Argentavis. We worden veel aangevallen. Het is wel druk hier. Hoppakee, wacht. Ligt het aan mij of doet hij fire meer damage ineens? Wat, die doet veel meer. Come on, take it down, my. Alright, come on. Hoppa. Hartstikke dood. Ja, ik kill dit beest alvast. Let's go. We killen hem gauw. Hoppakee. Kom op. Een vuur. En he's dead. Heb ik inmiddels al fire essences, jongens, of niet? Nee. Let ik niks. Alright, even checken. Die parels pak ik. En dus, oh, de Semantic Base. Die is zo lekker, jongen. Dat tikt echt binnen. Dit pleur ik gewoon even weg, want ik hoef geen hout. Ja, ik kan het niet vaak genoeg zeggen, maar Don heeft hier heel veel geluk mee, hoor. Dit levert flink veel op, namelijk. Hier staat er ook gewoon letterlijk nog één. Hoe lang gaat dit door, joh? Ook nog twee van die... Oh, kijk, hier zitten ook nog superveel van die beesten, joh.
joh. Eentje van 55 en eentje van 45. Weet je wat? Wacht, hoeveel magic heb ik nog? Oh, ik heb nog meer dan genoeg. Oké, laten we ze gauw killen. Oh, het zijn er drie. Het zijn er drie. Oh, nee. Jongens. Ah, ze komen. Het zijn er vier inmiddels. Nou, jongens, blijf maar lekker hier beneden staan. Ja, ik wil het even lekker met magic doen, jongens. Want nou, ik wil gewoon die fire essences hebben. En misschien ice essences. Ik weet niet of je daar iets aan hebt. Ze vlucht ook letterlijk nu gewoon. Oké, nice. Hier heb ik ook superveel aan. Oh, daar komt die weer terug. Oh, het zijn dit soort beesten. Oké, jij bent bijna dood. Dus jou laat ik even niet weggaan. Hoppakee, die is dood. En die anderen komen ook allemaal terug. Dat is zo dom en arg. Lopen ze weg en dan komen ze weer terug. Ja, kom maar hoor. Ja hoor. Hoppa. Zijn ze weer alle drie hoor. Wat dom, joh. Is die Megatherium ook boos? Ja, ga even weg, Megatherium. Hoppakee. Oké, die is dood. Top, die is ook wel level 140. Wil je ook? Tuurlijk gaat hij niet dood. Ik ben echt blij dat ik vet veel mana heb, jongens. Want anders dan had ik nu echt al lang weer me heel moeten restoren. Maar ik heb superveel, gelukkig. Oké, ik ga alleen dan maar met vuur... Oh, wacht, ga niet weglopen. Jij niet weglopen. Jij ook niet. Jij ook niet. Kom hier, dan pak ik je zo wel. Nee, dat gaat ook niet. Oké, zo. Hoppakee, lekker slow. En hoppakee, die erop. Oh, ik miste. Oh, hij is dood. Wat? Oké. Come on, oké, die is ook dood. Heb ik nu iets te pakken? Ja hoor, ik heb er één. En waarom krijg ik al zoveel meer ice essences, dude? Zo dom. Oké, ik kijk hier ook even in. Ja hoor, oh, dit is chill. I like this a lot. De red flowers kan ik ook wel meenemen. Ik ben zelf level up, super chill. Dan krijg je natuurlijk ook van als je al die bevers zelf killt, krijg je zelf ook super veel XP. En laten wij gewoon even HP doen. Ja hoor, let's go. Level 81, wat kunnen wij engram? Ik ben best wel benieuwd. Is er iets leuks bij? Oh, de scuba gear. Yo, damn, nu al. Dat is echt heel vroeg. Alright, jongens, dit is niet normaal. Hou even op, man. Don kan elke aflevering gewoon dit doen, hè. Besef, zoveel kan hij farmen. 300! Dus ik heb in totaal 600 Shamanic Paste. En Shamanic Paste is oprecht een probleem. We zijn misschien zo rijk nu al, maar Shamanic Paste is echt heel pittig. Want Kaiten, Chitten, wow, waarom zou ik Kaiten? Ik zeg altijd Chitten als enige rebel. Hij zegt natuurlijk altijd Chitten, maar dat is super moeilijk voor ons om te fixen. Of Keratin. We kunnen ook nog geen Shamanic Paste van die slak fixen. Ik heb geen flauw idee of die beesten überhaupt in de game zitten. Ik heb ze nog steeds niet gezien. Maar goed, we vliegen gauw weer even naar huis. Het is hier super dichtbij. Ik zet ook even weer dit ding aan, zodat mijn mana weer snel erbij komt. Oh, Jeroen is hier bezig, of niet? Oké, nice. De pijpleiding is trouwens nog intact. Yes, dat is helemaal toppie. Er zit ook metal nog steeds voor de deur, dus ze zijn niet weggehakt. En, oh ja, kijk eens aan. De planten zijn allemaal weg, jongens. We hebben oprecht, ik maak geen grap, we hebben oprecht een thatch probleem. Want we moeten zoveel thatch vormen. Ik weet niet wat het is, maar de thatch raakt zo snel op. Echt niet chill. Oké, misschien moet zijn weight, die is echt maar 400. Misschien moet die een keer geleveld worden. Ik ga in ieder geval even alles ditchen. Lekker binnen. Even lekker veel Shamanic Paste droppen. En ik drop ook even de pelt. Koelkast. Kan dit mooi weer in. En we hebben natuurlijk weer wat essences erbij. Dus die gooi ik weg. En die gooi ik er ook in. Yo, ik heb al 35 van die en 18 van die jongens. We komen in de buurt. Voor mensen die zich afvragen van yo, wat ben je aan het doen? Ik laat het even zien. Magic. En dan gaan we naar spells. Ik wil de laatste spel van Fire. En dat kost 50 Fire Essences. Dus dat is echt niet normaal. Superveel. Echt, we moeten echt niet vergeten als een dino doodgaat. Dino Resurrection. Dude. Oh my god. Ik moet het echt fixen. Want laatst was natuurlijk mijn Wyvern doodgaan. Die ene Wyvern met poison. Die Torpor Wyvern. Oh, die kon ik gewoon blijkbaar gewoon weer levend maken. Ik moet het echt fixen. Ik moet het for real echt fixen. En dan moet ik het ook standaard bij me hebben. Dus weet je wat ik ga doen? Ik ga gewoon vast 10 van die blood sacks fixen. Let's go. Gaan we zo nu en dan even lekker pompen. Het gaat wel wat HP van naar beneden. Want dan maakt het in principe niet zoveel uit. Het restoort super snel weer. Dus we blijven het lekker pompen. Oh, daar is Jeroen ook. Schrok ook dood, joh. Oké. Nice. We gaan even hierin kijken. De large compass bij. We hebben natuurlijk super veel touch nodig. Oh, wacht. Oh, Jeroen heeft de touch hier gedaan, of niet? Of heb ik het zelf gedaan? Dat weet ik ook niet meer. Voor de aflevering zou ik goed kunnen. Maar we hebben in ieder geval weer flink wat touch bij. Dus dat is super chill. Zoals het goed is, komt er nu allemaal wel. Volgens mij gaat het alweer naar de crops toe. Denk ik, om heel eerlijk te zijn. Zit er alweer wat in? Ik hoop het wel. Let's go. Let's check. Nee, nog niet. Nee, ook nog niet. Yo, er zit letterlijk nog niks in, hè. Oh, nee. Dat duurt wel even, denk ik. Oh ja, hier stel weer fertilizer in. Oké, helemaal top. Zo, ik ben ondertussen even alles aan het poelen. We halen even lekker alle oogst halen van binnen. We gaan lekker oogsten. Yo, ik kan oprecht niet meer lopen als ik... Dit weegt zo belachelijk veel, jongens. Ah, ik kan zo niet meer lopen. De laatste, dit is de allerlaatste. Come on. Oh, nee. Ja, nu kan ik... Ik zit gewoon helemaal vol, hè, door die stinkbessen. Come on, we zijn binnen. En ik ditch je lekker alles in de koelkast. 4700, hou even op, man. Dit gaat zo lekker, joh. Super chill, dit ditch ik er ook even lekker in. En ondertussen gaan we lekker weer het bloed poelen. Ja, hier zit in principe niet super veel major berries meer in. Dus ik kan wel even wat uit de koelkast halen. Zoals bijvoorbeeld deze 700. Very nice. Ja, dan ga ik even alle dino's levelen. Want bijvoorbeeld Dolphy is dus echt...
48 levels omhoog. Dus die ga ik even meer dan 10k health geven. Dat wil ik sowieso zien. En hoeveel krijgt hij erbij? Oh, hij krijgt ook superveel erbij, joh. Echt ongelooflijk. Zijn stamina mag er misschien wel eentje omhoog. I don't know. Movement speed, hoeveel krijgt hij erbij? Niet superveel. Oh, joh. Die melee damage gaat omhoog. Gek. Die mag ook wat meer omhoog. Yes. En de rest melee damage. Very cool. En de harige Harry is 3 leveltjes omhoog. Ook die mag even melee damage erbij krijgen. Want als iemand hier binnenkomt, is hij gewoon gelijk hartstikke dood. Maar dan moet ik natuurlijk wel die beest op aggressive zetten. Maar ik laat ze eens lekker levelen. Kijk, ik bedoel, ik ben ze nu een soort van aan het opvoeden. Ik laat ze even een paar dagen, een paar afleveringen lang, laat ik ze lekker aan de hitching post zitten. En dan laat ik ze lekker wander op aggressive. Domme tuin heen. Dus als iemand hier komt, dan is hij waarschijnlijk hartstikke dood. De Megatherium is ook 3 levels omhoog. Lekker melee damage. Top, top. Het hert is van ons dus ook wel level. Let's go. Alles op movement speed. De Ankylo is ook weer 3 levels. Super chill. Ja, ik denk gewoon alles op movement speed. Top. Deze ook weer. Ja, movement speed en weight. En de sloopkogel. Dat ding is zo snel. Very nice. Ja, jongens, dan het metal probleem. Ik vind het heel erg kloot. We hebben in principe hebben geen metal probleem. Ik zeg het wel heel erg alsof het heel erg is. Maar wat ik gewoon wil, is gewoon metal in de buurt. En in principe heb ik wel metal hieromheen. Maar als je gewoon veel metal nodig hebt, dan is het heel chill om elke aflevering even te denken van, oké, okay, yo, er zit hier weer metal. Laat ik het gewoon even hakken. Want als je gewoon metal nodig hebt, kijk, natuurlijk, dan ga je heel de tijd vormen. Maar het is, eigenlijk is het veel beter om elke aflevering gewoon weer even je portie binnen te halen. Dus elke aflevering gewoon weer even 2k binnen te harken. Door bijvoorbeeld die 6 nodes die hier zitten. Maar die spawnen niet meer terug. En nu kan je zeggen van ja, hey, dikke boeien. En laat het lekker zo. En ga gewoon even alle metal om je huis heen vormen. Want er zit genoeg om je huis heen. Maar dan moet je wel specifiek steeds op zoek gaan. En dat kost veel tijd. En wat nou als, hoe chill zou het zijn als ik gewoon mijn Ankylo hier lekker neer kan droppen. En gewoon elke aflevering weer even kan hakken. Dat is eigenlijk veel chiller. Dus we moeten dit metal probleem wel even fixen. Ik wil dat het hier terug spawnt. En ik denk bijna zeker te weten dat het hierdoor komt door deze muur. Die denken die iets te dichtbij is. Kijk, het spawn nog voor hier. En even kijken, hoeveel stap is die muur? 1, 2, 3, een dikke 4 sprongen. Dan moet ik even mijn stamina regainen. Dan ga ik ook even daarheen springen, hoeveel die is. 1, 2, 3. Ja, kijk, dit is ongeveer 3 sprongen. Dus dit is veel dichterbij. Dus ik denk eigenlijk dat deze muur een stuk verder weg moet. En daar zit gewoon tijd in. En het is gewoon kloten. Maar we moeten het gewoon even fixen, jongens. Het moet gewoon even gebeuren. Dus ja, weet je wat? Ik ga gewoon lekker even alles oppakken. Vanaf deze denk ik... Ja, wacht. Moet ik wel even chill doen. Ik ga denk ik alles vanaf deze doen. Yes. En dan moet ik deze ook even oppakken. En dan pak ik gewoon even een paar op zo. En dan fix ik dit ook even. Dan had ik eerst even van nieuwe fans voor deze op. Ik geloof dat ik die nog wel heb. Heb ik nog... Ja hoor, 16 op voorraad. Ook nog heel veel van deze walls. En ik zit gelijk wel vol. Dus dat moet ik even fixen. Oh, ik heb ook super veel hout bij me natuurlijk. Laten we het hout even opbranden, jongens. Very nice. Ja, hoeveel ook aan touch kunnen komen is ook best wel chill. Want we hebben natuurlijk wel heel veel hout. En dat branden we ook altijd op. Je hebt natuurlijk een industrial grinder. En dan kan je hout omvormen in thatch. En dat kan heel erg interessant zijn. Dus misschien moeten we daar een keer naar gaan kijken. Ik vind dat best wel een hele goeie. Yo, laat ik sowieso even die artifact dumpen. Zo, die is veilig gesteld. Helemaal top. Ik doe even mijn petje af. Want volgens mij mag ik mijn haar wel weer bij knippen, jongens. Dat kan wel weer gebeuren. Ja hoor, het is wel lachelijk lelijk. Dit kan echt niet meer, jongens. Oké, het haar moet even lekker kort weer. Zo, het mag weer lekker aangroeien. Except, helemaal... Oh, hij is kapot. Nice. En we moeten hem repareren, dus haar, jongens. Zo, we fixen hem even. Let's go. En nu nog even de baard weg knippen natuurlijk. Dus let's go. Zo, ja, ongeschoren vind ik niet mooi. Ik doe wel een paar stoppels hoor. Gewoon echt minimaal stoppels gewoon. Het ziet er wel heel gek uit als ik dat doe, denk ik. Hoe ziet dit eruit? Yo, dit ziet er echt... Ja, dit is niet mooi. Dit is echt een halve baard. Beetje wat ik heb. Ook zo'n halve scheef. Oké. Leuk. Zo, maar ik zie er in ieder geval wel weer clean uit. Dus daar gaat het om. En we hebben human hair. Dat kunnen we mooi bewaren. Maar kan ik ook dino's knippen? Die kans... Wacht, misschien kan het wel. Op deze kan ik... Wow, dat zou super sick zijn. Nee, die kan ik niet knippen, hè. Zonde. Ik kan alleen maar andere personen knippen. Niet dino's, oké. Yes, oké. We gaan weer terug naar de poort, jongens. En ik zou zo kijken. Ik ga hem hier dus veel breder maken naar buiten. En ik ga het niet geheel pakken. Want dat heb ik trouwens nog niet gezegd. Maar ja, we hebben hier een gigantische rots. En die zit heel erg in de weg. En dan zou je kunnen zeggen van jou, bouw er gewoon tegenaan. Maar dat vind ik echt heel lelijk. Even kijken. En vanaf hier laat ik hem dus naar buiten gaan. En even kijken of dit wel genoeg ruimte is vanaf hier. Hoeveel sprongen is dit? Ik ga het even meten. 1... 2, 3. Oeh, dit is kilo hoor, dit. Misschien moet ik deze alsnog even oppakken. En deze ook. Zo, en dan doen we even dit wel even mooi over laten lopen natuurlijk. Ja, wacht, we kunnen ook wel één rechte lijn doen natuurlijk. Ja, weet je wat, dat doen we gewoon. Ik denk dat dat ook wel prima kan. Zo, en hier komt de rand dan, jongens. Ik maak hem zoveel groter. Kijk dan hoe groot dit gaat worden. Nou, ik zat even te denken van, yo, eigenlijk kan ik ook wel gebruik maken van die rots. Maar dan ga ik er gewoon net erheen bouwen. Dan doe ik net alsof dat ook een deel van de muur is. En dat is in principe ook gewoon een deel van de muur. Dus ja, ik zou ooit nog een keer uitkomen
kunnen breiden. Ik ga het nu niet doen, omdat ik het heel erg onzin vind. Want waarom zouden we nog een grotere hek omheen willen hebben? Of een muur? We hebben dat net afgerond, dus dat kan ooit later. Maar in ieder geval, dan bouw ik hem hier nu. Zodat ik deze later sowieso niet weg hoef te halen, deze muur hier. Zou heel erg kloot zijn. Zo, en nu zijn de fans van deze al weer op. Het gaat echt belachelijk snel. En dan gaan we dit even lekker dicht timmeren. Let's go, man. Dit kan allemaal weg, al deze muurtjes. Let's go. Klik, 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 klik. Come on, let's go. Oké, het gaat weer nacht worden. Dus we gaan gauw doorwerken. Waarom doe ik trouwens dit soort klusjes altijd? Waarom doet Jeroen dit niet, jongens? Oh, wacht eens even. Ik kan die echt letterlijk net doorheen, joh. Wat? Oké, dit scheelt echt letterlijk helemaal niks. Woeps, we hebben hier denk ik een klein probleempje. Ik weet ook niet dat deze goed is geplaatst trouwens. Even checken. Ik haal hem even weg. Als dat kan, of kan dat al niet eens meer? Ja, wel toch? Kijk, ik heb hem opgepakt. Ik zie letterlijk niks, weten jullie dat? Ik plaats maar gewoon wat op de gok. Zo. Yes, we komen er. Oh, even kijken of dit kan, hoor. Want straks heb ik het allemaal verkeerd gebouwd. Yes, hier kan ik nog plaatsen. Oh nee, kijk, hier heb ik het probleem al. Oh nee, wat is dit? Hoezo kan het hier wel en hier kan het ook? Ik kan letterlijk hier kan het, hier kan het. Hier kan het ook, hier kan het. Hier kan het dan ineens niet meer. Of wacht, wel? Ja, wacht, ik plaats er gewoon even eentje op. Maar dan is hij vet hoog weer. Of ja, kijk, dit ziet er super lelijk uit. Kan in principe wel, maar dan moet ik het overal doen. Wacht, ik timmer eerst dit wel even gewoon dicht. Ja, wat ik natuurlijk ook kan doen, ik kan hem ook even één of twee terug laten. Weet je wat, dan doen we dat gewoon. Kunnen we wel heel moeilijk doen. Maar heuveltjes zijn gewoon best wel kloter, dus alsnog. Weet je wat ik ga doen? Ik ga het lekker alles oppakken. Zo gaan we dan. Let's go. Zo, ik heb al een heel groot deel dichtgetimmerd, jongens. Gaat nu hartstikke goed. We zijn bijna klaar. Ja, ik heb nog wel iets van 20 nodig. Dus laat ik dat even erbij craften. Very nice. Zo, dit pakken we even allemaal op. En dan pakken we deze fences even op. De muur wordt nog groter, jongens. Wie had dit gedacht? Dit slaat letterlijk helemaal nergens op. Er waren al zoveel keizers zeiden van, joh, Harm, ben je niet een beetje doorgeslagen met die muur? Het is wel heel erg groot. En die vonden het echt kolossaal. Geniaal om te zien. Maar ja, jongens, alles wat ik doe is groot. Alles moet groot zijn. Gewoon alles. Zo, het gaat super lekker. Dit timmer ook even dicht. Come on. Hoe chill zou het zijn als er nu gewoon weer metal terugkomt, hè? Oh, dat zou ik zo chill vinden. Wat ik dan ook als idee had, is om een soort van hacker omheen te zetten. Dus we moeten sowieso eerst die naam even kijken van, yo, oké. Komt de metal terug? Want als het weer niet terugkomt, dan weet ik niet wat het is. Maar dan hebben we echt een heel groot probleem. Dan moet ik misschien die muur erachter nog verder op weg zetten. Dat ga ik echt niet doen. Dan ben ik er echt helemaal klaar mee. Misschien dat ik die poort nog verplaats of zo. Maar dan, echt, dan hou ik er serieus verder mee op. Maar goed, dan wil ik er misschien een soort van hek omheen plaatsen. Want ja, de kans is best groot in de toekomst dat weer gaat gebeuren. Dat ik weer niet metal terugkrijg. Want ik wil natuurlijk ook een nieuw huis bouwen. En die ga ik denk ik hier in de hoek bouwen dan. Ik denk dat het sowieso een heel mooi gebied is hier. Een mooi vlak gebied. Sowieso overal hier vlak. Goed, ik ga er dan een gigantisch hek omheen zetten. Precies op de radius waar ik net kan bouwen nog. En dan moeten we maar even kijken of het terugspant of niet. En dan hebben we inderdaad een heel groot gebied waar we niet kunnen bouwen. Maar dan kunnen we dino's laten rondlopen. Dan kunnen we ook andere dingen doen. Dus ja, in principe is dat dan niet lege ruimte. Dus dat is best wel chill. We moeten ook een flink veel large stone walls maken. Laten we er even iets van 30 bij maken of zo. Maakt in principe ook helemaal niet uit. 21 is ook goed. Kijk, als we een beetje extra hebben, boeit om me niks. Want ik ga het toch wel een keer gebruiken. Oké, bloedzakjes ondertussen erbij. Oh, dat spoilt ook. Oh, oké. Dus daar moeten we wel mee opschieten. Dat moet wel snel even 10 zijn, zodat ik dat ding kan craften. Ik ga het sowieso vergeten. Dat zeg ik jullie nu alvast. Mocht ik in dino van mij doodgaan, ik vergeet sowieso dat er iets is wat bestaat. Wat magic. Iets van magic. Waardoor ik mijn dino letterlijk kan reviven. Echt waar. Dat ga ik sowieso vergeten. Nou, eigenlijk wil ik het van tevoren ook wel even testen. Want straks werkt het niet eens. Of straks is het iets heel anders dan wat je denkt. Straks kan je er letterlijk je dino HP mee geven of zo, weet je wel. En even koekeloeren. We zijn klaar, hoor. Ja, hoor. Perfect. De laatste walls moeten we even ophalen. En dan is het allemaal gepiept. En dan is het allemaal ready. Nog wat bloedzakje erbij. Nog eentje te gaan. Zijn we klaar. Zo, en pak ook even de laatste walls. Yes, let's go. Ik begin ook al wat honger te krijgen. Dus ik ga even lekker eten. Lekker raw meat. Het maakt helemaal niet uit, gewoon. 1 bloedzakje erbij. Dit gooi ik. Oh, wacht. Ik moet natuurlijk in dat magic boekie. Yes, dat pleuren we hierin. Dan gaan we even kijken. Wat heb ik nog meer nodig? Raw meat. Oké, okay, dat heb ik vast wel. Oh, dat heb ik niet. Oh, stimulant heb ik niet. Nee, stimulant. Hoe maak ik ook alweer stimulant? Mortar and pest. Oké, okay, dat stelt niks voor. Oh, stimberries heb ik geloof ik nog meer dan. Ja hoor, perfect dit. Consumables, drugs en dan. Oh ja hoor, top. Hoppakee, iets van 100 erbij. Stimulant. Zo, ik heb er meer dan genoeg op te pakken. Ik gooi het mooi hier even in. En dan het laatste raw meat. Best wel geil dat je dat nodig hebt natuurlijk. Want als je een dino wilt resurrecten, dan moet hij een soort van nieuw vlees hebben. Ja, ik snap het wel. Ik snap de bedoeling. En bloed moet hij hebben. Stimulant maak je hem wakker mee als het ware. Dat is wel zo. Krijgt hij meer stamina. Dat is best wel goed. Hebben ze daarover nagedacht. Ik vind het best wel leuk om die requirements, dat ze daar ook echt heel erg goed over nadenken. Helemaal top, jongens. We hebben hem te pakken. En ik wil hem eigenlijk, weet je wat, ik wil hem gelijk even testen. Want wat is dit nou precies?
precies. Het is ook level 3. Resurrection. Wat nou als ik het bijvoorbeeld op mijn hert gooi? Oh, wacht. Oké, okay, ik ben aan het regenereren. Wat nou als ik het op mijn hert gooi? Oh, wat? Het is gewoon een soort vanzelfde spray als... Oké, okay. Hoeveel mana gaat er af? Want volgens mij gaat er flink veel mana vanaf, jongens. Even kijken hoeveel eraf ging. Holy shit, oké, okay, er gaat heel veel vanaf. Maar in principe boeit dat niks. Eigenlijk zou je zeggen van ja, er moet 70k mana vanaf gaan, man. Je bent letterlijk een dino aan het resurrecten. Hij is dood, hè? Dus ja, ik snap het wel. Oké, okay, we gaan nu dit ding weer aanzetten. Mijn mana mag wel lekker restoren. Super chill, we hebben in ieder geval dit ding te pakken. Nu pak ik weer de walls erbij en maken we de muur even af. There we go, mate. Zo, we hebben nog één over. Perfect. Het is dicht en dit ziet er best wel leuk uit. Best wel geinig. I like this. Ja, misschien moet dus een keer die poort ook daar naar voren geplaatst worden. Dus mocht het de volgende keer niet terug zijn, dan denk ik dat echt voor real het probleem ligt dat deze hoek, dus deze paal eigenlijk die staat, en deze muur erbij, dat dat nog net wat te dichtbij is bij de metal. Dat zou heel goed kunnen. Ik denk eigenlijk dat dat het voor real is. Dus misschien moet ik het nu al verplaatsen. Maar laten we toch maar even wachten, jongens. Ik heb trouwens ook dorst. Laten we even mijn hert pakken. Let's go, even met mijn hert erheen. En oh my god, het water stroomt weer niet, dude. Are you fucking kidding me? Waarom gebeurt dit? Waar zit nu de lek? Oh, dit is zo naar, jongen. Haat dit oprecht. Hier is eentje flink gedamaged. Dus hier zal vast iets gebeurd zijn. Dan loop ik T-Rex rond. Dude, misschien moet ik het gaan laten heiden. Als ik het ga heiden, dan gaat het niet stuk. Ja, kijk, hier is het stuk. Oh my god. Ja, nog een lek. En oh, yo. Waarom gaat dit zo snel kapot? Are you kidding me? Ik word ook aangevallen. Helemaal top. En het beest kan natuurlijk niet terugvechten. Oké, okay, we lopen gauw terug. Gauw naar de basis. Zo, we hebben gewoon weer geen water. Echt verschrikkelijk dit. Oké, okay, ten eerste, wat hebben we nodig? Steen. Want we moeten ook heel veel dingen repairen. Dus daar zit ook wel heel veel moeite in. Heb ik nog ergens steen? Vast wel, toch? Oh, ik heb hier sowieso nog heel veel... Oh, dit is helemaal top. Maar dit zijn geen horizontale pipes. En die heb ik nodig. Trade pipes, deze bedoel ik natuurlijk. Hier laat ik hier gewoon even 20 van bouwen of zo. 120, nee, niet 120. Gewoon even 20. Let's go. We hebben letterlijk geen steen meer over. Are you kidding me? Alle steen is op. Oké, nou, dan moeten we zo meteen even wat losse stenen bij fixen. Laat ik gauw even wat bessen eten, jongens. Of iets anders of zo. Citronels geeft dat voeding. Oh, wacht, deze geeft heel veel water, hè. Ezelberries, top. Chappen we die wel lekker. Even kijken. Oh, maar Jert Boa is natuurlijk ook level up. 17 levels. Ja hoor, kom maar lekker op health allemaal. Ja, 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 top. Hoeveel heeft hij nu? Zo, kijk samen. Lekker hoor. Zo, we nemen de pipes mee. Ik pak mijn hert in, want die is natuurlijk super snel voor op het land. Dat is echt heel handig voor dit soort klusjes. En ik ga gauw even zelf wat steen hakken. Yes, puur steen. Let's go. Zal vast wel genoeg zijn zo. Weet je wat, ik loop de hele ding wel even af. En dan kan ik even kijken. Oh, repair gun. Kijk, dat is ook wel heel handig. Laat ik die even fixen. Zo, dan gaan we één rechte lijn lopen. En dan ga ik de hele tijd klikken, de hele tijd spammen. Wacht, misschien moet ik even, kan ik beter zo lopen. Oh, dit is allemaal niet gedamaged. Ik kan het ook wel zien zelf. Oh, wacht, die is wel... Huh? Oh, die leek gedamaged. Dit is allemaal niet gedamaged. Ik kan wel duidelijk het verschil zien. Kijk, hier kan je het wel zien, denk ik. Hier, deze is helemaal zwart, dus die gaan we even fixen. Waarom pakt hij hem niet? Waarom pakt hij Regar... Huh? Wat? Hij pakt hem letterlijk niet. Repair gun. Ik klik erop. Hij doet niks. Are you kidding me? Repair hem. Oh, nu repairt hij pas. Wat? Are you kidding me? Wauw, dude. Oké, okay. Die repair gun die zuigt echt. Nou, ik doe het wel even handmatig. Stink T-Rex in de buurt hier. Je moet oppassen. Oh, nee. Je worden we aangevallen. Tijd om weg te lopen. Eigenlijk had ik de Megaterium mee moeten nemen. Oké, okay, laat ik het ook gewoon even repairen. En we worden we aangevallen. Toppie. En even kijken. Er zit ook nog een lek. Dan laat ik dit best even killen. Oh, ik ben aan het regenereren. Oh, boy. Au. Au. Ik sta vast. Waarom sta ik vast? Oh, die is dood. Helemaal top. Chitten. Very nice. Oh, deze is ook een beetje gedamaged. Ja, zijn wel een beetje gedamaged. Zo, ik repair ze mooi allemaal. Top. Oké, okay, top. Nou, het is weer gefixt. En weet je wat ik nu gelijk ga doen? Ik wil gelijk even iets fixen. Iets rechtzetten. Even naar mijn tuintje. Gewoon even kijken of het water is al stroomt. En ik moet echt drinken, jongen. Ik heb al wit dorst. Wat? Wat? Het stroomt nog steeds niet. Oké, okay, er zit dus nog een lek. Maar waar zit die dan? We hebben alles gefixt, toch? Want ik geloof dat... Het er gewoon goed uitziet. Oh, pff, are you kidding me? Zijn hier dingen gesloopt? De intake zit er gelukkig nog in. Oh, nee. Waarom gebeurt dit? What the heck, jongen. Oké, ze zijn echt allemaal stukjes of wat. Even kijken, dit is de intake, right? Moet ik even goed kijken. Ja, de intake zit er nog in. Water intake, oké, top. S plus inclined. Ja, dit moeten we gewoon fixen. Let's go, 5. Zo, top. 2 taps. Yes, het is weer verbonden. Oh, je ziet ook echt dat het blauw wordt. Nou, oh, wacht, dat wist ik for real niet. Oké, alles is nu weer blauw. Zijn dit verder niet gedamaged, geloof ik? Maar heel raar dat dit is, jongens. Maar goed, wat ik dus wilde doen. Ik wilde even naar de intake gaan. En even hier kijken. En hide connected pipes. Dus alles wat connected is, allemaal hiden. Zo, top. Ik denk eigenlijk dat het nu ook niet meer beschadigd kan worden. Dat weet ik niet zeker. Misschien wel. Het zou best wel logisch zijn dat het ook nog steeds wel kan gebeuren. Maar goed, ik wilde in ieder geval testen. Ik zou het super chill vinden als het nu zou blijven. En als het dit kapot blijft gaan, ja, dan hebben we best wel een probleem. Ik heb natuurlijk niet zin om elke aflevering loodgieter te spelen. En ja hoor, het stroomt weer. Top. Top. Nou, dit is ook weer gefixt. Even waterzakje vullen. Let's go. Top. Ik kan
Arnold Schwarzenegger. Oké, dat vind ik een hele goeie, Jeroen. Goed gedaan, pik. Heel smerig. Ja, dan next up, jongens. Wat gaan we doen? Ja, het huis. Ik denk dat we echt weer nou even naar het huis moeten gaan kijken. Want ik bedoel, kijk eens even naar dit, jongens. Zelfs Jeroen heeft een mooier huis. Heeft hij goed gedaan. Maar we moeten echt gaan uitbreiden. We moeten echt een groter huis gaan bouwen, denk ik. Ook al kan ik hier makkelijk overleven. Kan ik hier makkelijk mijn ding doen, denk ik toch. Dat het wel handig is om toch uit te breiden. Yo, what's up? Ik heb armor voor je gemaakt. Oeh, heb je vlak armor? Ja, ja. Dankjewel, pik. Wat lief. Wat lief. Geen probleem, doei. Doei. Nou, wat lief van Jeroen. Geef hem zo even armor, die man. Ik weet niet echt of dit chill is tegen de kou. Sowieso niet. Maar ik hou het wel lekker bij me, zo. Toppie. We kunnen trouwens ook wel even weer een healing arp bij fixen. Nou, dan heal je natuurlijk. En die ga ik... Wacht, die kan ik toch wel even fixen. Hadden we nog... Wat? Flint en wood. Kijk, hier flint en wood. Ik heb geen wood bij me. Helemaal top. Ik zet trouwens even een leuk muziekje aan. Top. Zin in. Lijkt me leuk. Lijkt me lachen. Even kijken, hoor. Dit is zo mooi. Yeah, oké. Okay, even kijken. Magic, spells. En we gaan even deze healing orb maken. Oké, nou is alweer genoeg. Dan irriteer ik me er al aan. Oké, top. Magic mist. Wat was dat ook alweer? Rendering your presence invisible to human. What? Oké, dat ga ik testen. Dat ga ik 100% testen. Ik ben wel lekker bezig daarmee. Maar ik wil gewoon even uitvogelen wat die magic is. Want magic kan je zoveel dingen, jongens. Het is echt insane. Dit pleur ik er even in. En we bouwen even zo één. Hoppakee. Is gelijk ook gefixt. En die pak ik er even bij dit ding. En even koekeloeren. Dan gaan we het even testen. Moet ik die even uitzetten, denk ik. En dan, yo. Oh my god. Hoe snel gaat het eraf? Oké, ik zet het eruit. Oké. Je komt van 600 seconden, kan het. Kan je invisible zijn? Raids gaan easy worden. Raids gaan oprecht easy worden. Ik ga testen bij Jeroen. Kijk. Hij zag me sowieso. Ik ben nu invisible. Oké, ik ga hem slaan. Hij ziet niks. Ja, ik kan gewoon je naam boven je... Wat? Je kan mijn naam wel zien, maar je ziet mijn body niet. Je kan de body ook een soort van wel zien, hoor. Oh ja, je ziet er een beetje zo'n... ja, ik weet wat je bedoelt. Dat zie ik namelijk zelf ook. Hoe heb je dat gedaan, Harm? Ja, dat is een magic spel, dude. Dit gaan we sowieso gebruiken in raids. Heel sneak in iemand toe. Ja, dit is een magic spel. En je gaat gewoon van afstand ga je gewoon naar iemand toe. En tuurlijk, jij ziet mij nu wel. Maar niemand gaat dat zien. Wat wij nu zien, weet je wel? Van afstand. Ja, precies. Oh, joh, dit is zo chill, ouwe. Genieten. Hey, mazzel. Oké, nou, Jeroen is onder de indruk. Dat is super chill. Joh, dit is top, jongen. Dit soort magic spells. I love it, dude. En eigenlijk, wacht. Eigenlijk wil ik ook een dino killen. Ik wil for real een dino doodmaken. Om gewoon puur die resurrection te testen, gewoon, weet je wel? 7k. Zullen we dit beest gewoon doodmaken? Jeroen? Ja, wat is het? Ik weet niet wat je aan het doen bent. Het ziet er een beetje gek uit. Ja, ik probeerde een soort van to-do list op de muur te maken met signs. Maar het ziet er echt belachelijk lelijk uit. Alle stenen komen er gewoon door. Oh my god. Oké, ik heb een veel betere oplossing. Je hebt gewoon zo'n gigantische wall. Wacht, ik zoek hem even op. Hoe heet hij ook alweer? We gaan even kijken hoe die heet. Iets van een wall. Dat is eens zo'n gigantisch bord, heb je. Jeroen is allemaal van die domme kleine bordjes op aan het hangen. Echt super dom. Nee, deze, kijk, daar heeft hij metal walls. En die heeft hij dus. Even die naam kwijt, jongens. Heel naam. Wacht, ik kan wel gewoon metal opzoeken. Dan vind ik hem sowieso. Ik zie hem zelf ziek ook even. Niet staan. Ah, billboards. Ja, dat is hem. Kijk, die hebben we natuurlijk nodig. Weet je wat? Jeroen heeft me net een cadeautje gegeven. Jeroen, ik kom zo terug. Be right back. Metal walls zijn. Kan ik die gewoon in de smithy maken of zo? Metal. Oh, billboard is natuurlijk. Billboard. Yes, deze. Ik ga hem even fixen. Let's go. En die pakken we even. Dan loop ik gelijk naar Jeroen toe. Yo, Jeroen. Kijk eens even hier. Even in het hoekje kijken, man. Alsjeblieft. Yo. To-do list. Top. Ja, bedankt, gap. Het is wel leuk dat hij een to-do list maakt. Dat is best wel een goeie. Het is gewoon een hele grote sign. Oh, wat chill. Ja, mega chill. Daarnaast wil ik even een experiment doen. Wil je daar meewerken of niet? Ik wil wel eventjes gauw met een experimentje meedoen. Is goed. Top, oké. Nou, pak je speer erbij en sla alsjeblieft je sabertooth dood. Maak hem dood, for real. Nee. Ja, maak hem dood. Het is een experiment. Kom, we maken hem dood, ja? Oké. We gaan het gewoon testen. Het is maar sabertooth. Het stelt niks voor. Staat bij jou erboven hoeveel damage je doet? Ja, ik zie wel dat hij dood gaat langzaam. Maar ik weet niet hoeveel damage ik doe. Ik zie geen damage, omdat het je eigen dino is. Hoppakee, hij gaat langzaam wel dood. Hoppakee, hij gaat super snel. Lekker spammen. Oké, wacht nu. Oké, hij is bijna dood, hè? Let op. Oké, ik ga even wat proberen. Oké, jongens, ik ga net doen alsof hij dood gaat. En ik zeg, fuck, dude, sorry. En dat ik niet zeg uithakken. Oké. Ik ga Jeroen voor de gek houden. Let. 340. Oh shit, dit meen je niet! Shit! Nee! Oh my god, ik wil dit een ander experiment doen. Wat heb je gedaan? Maar wacht, hak hem niet uit. Hak hem niet uit, ja? Misschien kan ik iets doen. Wat heb je gedaan? Jeroen is helemaal teleurgesteld. Oké, jongens, nu is het de tijd. Dino Resurrection. Let's go, dude. Oké. Oh my god! Oh my god! Ik hou van Ark! Dude! Oh my god, hij heeft 1 AP of zo, of niet?
Ja. Hij heeft letterlijk 4 HP. Ja, ja, oké. Okay. Dude, dit is zo chill. Oké. Okay, hoe kwam je aan die bloodpacks? Ja, dat bloodpacks zijn super easy. Kijk hier, ik drop het gelijk. Je kan zelf bloed van jezelf afnemen met dat ding. Dus dude, de laatste keer toen mijn Wyvern doodging, hoefde hij helemaal niet dood te gaan. De laatste keer dat jouw PT doodging, hoefde jouw PT niet dood te gaan. Snap je? Zonde, Arm. Dit is echt zonde. Nee, dit is niet zonde. Dit is zo'n geslaagd experiment, ouwe. Je hebt dus Dino the Resurrection level 3 nodig, hè? Wat gebeurt er bij level 1 dan? Ja, dat weet ik ook niet. Dan zou je ook, bij level 1 zou je in principe ook gewoon zeggen, veel, dan werkt het toch ook. Maar misschien... Fucking chill, grap. Ja, maar was het nou nodig om daar voor de Sabertooth dood te maken? Ja, ik moest het toch testen, want straks werkte het niet, weet je wel. Ja, ik moest dit toch testen. Op donderen, mijn huis uit. Wegwezen. Ik heb je net een metal sign gegeven, ondankbare stinkhond dat je bent. Weet je wat? Ik heb je metal armor gegeven. Stink, joh. Wegwezen, hup. Mijn huis uit. Mijn huis uit. Zo leuk om Jeroen te bekogelen gewoon. Ga je waterschapbelasting betalen, joh. Klootzak. Oké, nou, helemaal top. Dit kostte heel wat mana, dus we gaan weer even dit ding aanzetten. Het gaat nu weer restoren. Jongens, we hebben vannacht weer experimentjes gedaan en het is geslaagd. Ik voel me echt een oprechte wetenschapper gewoon nu. Ik vind het helemaal top, helemaal mooi. Ja, eigenlijk was dit wel bijna alle magic die we hebben. We hebben niet superveel andere dingen meer die we kunnen checken. Dus dat is wel jammer, dus we hebben al heel veel ontdekt. Maar dan het plan voor de volgende keren, jongens. En dat is ten eerste, we moeten iets met de resources doen. Want ten eerste is Tetch wel echt lastig. Ook al heb ik nu die herten. Tetch is, ja, blijft alsnog lastig. Misschien moeten we andere dino's gaan temmen of zo. Want oké, de herten zijn al heel chill. Maar misschien is er nog wel een snellere manier om het te doen. Er waren namelijk ook kijkers die zeiden dat trikes bijvoorbeeld heel goed zijn. Die kan ik ook een keer gaan testen. En daarnaast zouden wij ooit een industrial grinder kunnen maken. Maar een industrial grinder is nog super duur. Dus dat kunnen we echt nog niet fixen. Hier de grinder. Even loeren hoor. Hoe duur dat ding is. Kijk, zo'n Mantic Pace 800 crystal 2000. 3200 metal, 600 olie en polymer is ook super lastig. Crystal en metal is niet eens zo moeilijk. Maar polymer is echt pittig, jongens. Dat gaat echt moeilijk worden. Dus dat is nog even ver in de toekomst. Dat kunnen we niet super snel fixen. En daarnaast het metal probleem. Ik hoop dat die binnenkort verholpen is. Ja, en dan het huis. We gaan binnenkort dus natuurlijk een huis maken. En ik denk omdat Jeroen een steenhuis heeft, dat ik dit keer een houthuis ga maken. In principe zijn ze exact hetzelfde, hè? Ik bedoel, een steenhuis is echt niet beter. For real gewoon niet. Een houthuis heeft exact dezelfde damage. En metal vind ik nog te ver weg, want we hebben nog niet zoveel metal. Dus dat ga ik zeker nog niet maken, iets van metal. Dus we gaan beginnen met een houten huis. Ik vind het wel tof, want in Ragnarok heb ik natuurlijk een steenhuis gemaakt. Wacht eens even, een adobe huis is ook heel erg vet, hè. Dat is zo lang geleden. Dat doet me echt denken aan de oude tijden, de oude Scorched Earth tijden. Maar daar heb je natuurlijk klei voor nodig. En klei is lastig te fixen. Dus misschien kunnen we daar naar kijken. Laat even weten, wat moet ik fixen? Ik typ gewoon even wall in. Wat heb je überhaupt nog meer? Volgens mij is dit alles wat ik nu benoemd heb. Gewoon greenhouse zou natuurlijk nog kunnen, maar greenhouse is vet slap, dus dat ga ik echt niet doen. En tech heb je dus ook nog, maar dat, ja, dat kunnen we natuurlijk ook nog niet fixen. We zijn natuurlijk nog early game. Ik ga dus waarschijnlijk allemaal van hout maken. Ik denk dat het beste is. Dus een mammoet moeten we sowieso gaan temmen. En ik denk dat we dat moeten doen in de volgende aflevering. Dus bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie deze video vet vonden. Doe even een duimpje omhoog. Zou ik super chill vinden. En abonneer op mijn kanaal. En check ook even Jeroen's kanaal in de beschrijving. En tot de volgende keer. Later.